Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video, jongens. Vandaag gaan we weer allerlei verschillende soorten vuurwerk onder dit kommetje doen. Er is gebleken dat jullie dit heel erg leuk vinden, vandaar dat we dit jaar ook weer gaan doen. We hebben in dit bakje allerlei verschillende soorten knallers zitten. Zoals jullie hier kunnen zien hebben we ook nog hele grote rotjes. Maar deze gaan best wel goed omdat ze lang gedroogd zijn. Nog een vlindertje, dit is volgens mij ook een Nederlandse. We hebben nog megatresk ertussen. Hiervan gaat het kommetje echt ontzettend hard de lucht in. Ik zie hier nog wat grondbloemknal liggen. We hebben hier nog dumbum thunderkings. Dan hebben we hier nog de Valenciets. Dit is wel categorie 2 vuurwerk. Ik dacht eerlijk gezegd dat het P1 was. Vervolgens nog strijkertjes, Royal Thunders en noem het allemaal maar op. En als laatste hebben we natuurlijk ook nog hier. Ik weet niet meer hoe deze heten. Dan moeten jullie maar eventjes in de reacties zetten. Maar hiervan gaat hij echt wel hard de lucht in. Dus P1 vuurwerk hebben we er 2 van. Hier ben ik wel heel erg benieuwd naar, jongens. Laten we lekker beginnen. Oké, jongens. Dan hebben we hier. Hier ben ik toch wel benieuwd naar. Dit is een knalvuurwerk F2. Eens even kijken. Importeur China Red. Even kijken of die er zo onder past. Ja. Kijken hoe hoog deze gaat. Valt me mee, hè? Valt mee. Hop, niet te sloten. Nou, kies jij er eens eentje uit. Ik zag dat we ook nog hele kleine hadden liggen. Die Royal Tinders hebben we ook. Maar hier is het allerkleinste. Ja, daar ben ik wel benieuwd naar. Of die überhaupt de lucht in gaat. Zielig, hè? Wel heel zielig, maar deze die gingen altijd wel goed. Dit zijn die Royal Thunders. Ja, of ze ploppen, dat kan ook. Ja, maar als ze maar een beetje druk achter. Hebben we hier meerdere van, gelukkig. Oh. Catch. Kijk. Mooi, man. Die ging wel grappig. Gaan we best wel goed voor katten. Wat nou als we eens een keer zo'n... Wacht, ik heb nog een grondbloem. Dan doen we even zo'n Royal Thunder. En dan een grondbloemetje erbij. Zo moet even... Ik denk niet dat dat... Zie je het lontje nog? Wacht even hoor. Eerst deze. Ah, oh, het idee is duidelijk. Is hij niet te nat? Het is een harde kanonslag. Ja, die grote, kijk of die erin past. Past erin. Inmiddels is hij al zo vervrommen dat het wel past. Helemaal heel veel bustruit eraf. Even kijken, ja, helemaal oranje. Oké, dan hebben we nu nog een grondbloemknal. Deze gaan we ook onderleggen. Dus eerst zal er wel een beetje rook uitkomen. En daarna zal die dan de lucht in gaan. Die kan nog een stuk hoger, hè? Dat is best wel goed, ja. Oké, dan nu de megatresk. Ik verwacht wel dat deze echt een stuk hoger gaat komen dan die andere. Omdat deze natuurlijk altijd wel goed gaan. Dus komt hij aan. Zo. Echt een stuk hoger. Zo, kijk hoe hoog. Dit is ook wel een leuke combinatie. Dit is dus een hurricane. Oftewel een soort cirkelblitz met de megatresk eronder. Dan is dus de bedoeling dat deze de lucht in wordt geschoten en in de lucht tot ontbranding komt. Kijk, daar gaat ie. Ja. Wat vet. Die doet het hartstikke goed, joh. Kijk, en wat je ook krijgt, dat heb je altijd, als je er eentje bovenop zet, dan deukt die van de kracht echt zo hard in. Nou, dat is wel lachen hoor. De volgende combinatie is een dumbum nitraat. Probeer het tegelijkertijd met een laserbal. Kunnen we er dan zo mooi op leggen. Ah, die is slecht joh. Het is maar goed dat die niet ging eigenlijk. Dat was ook helemaal niet gelukt. Nee. Gewoon even kijken hoe zo'n pirate strijkertje gaat. Zulke lange vertraging. Maar die gaat nog goed, hè? Ja, die gaat best wel goed.
door recht. Klopt. Net niet de sloot in. Je moet er zelf niet in vallen terwijl je hem pakt. Klein rotje nog. Heel klein rotje. Ik ben benieuwd of die van de plek afkomt. Dat viel weer. Hier ben ik ook wel benieuwd naar. Dit zijn de Valencia Nets zijn dit. Deze die kan je nog gewoon in België kopen, want dit is gewoon categorie 2 vuurwerk. Dus nou, hij ziet er uit alsof hij best wel hard kan knallen. Zo! Categorie 2 vuurwerk, hè? Oké, we hebben hier dan zo'n Valencia Nets met een twister knal. Ik ben benieuwd. Ik denk dat we eerst die knaller even dan aansteken. Nee, die aansteken die wil nog wel eens. Kom op. Uitgegaan. Ah, jammer. Ik ga het nog even een keer proberen, maar dan met een normale grondbloem. Want de grondbloemen knal die zijn op. Jammer dat hij het net niet deed. Ze kunnen niet zo heel sterk rond zitten eraan. Oh, die spoort weg, hè? Die viel uit elkaar, ja. Misschien gaat deze beter. Oh, kijk, het bakje is ook helemaal. Moet je kijken wat er is gebeurd net. Zie je? Van die Royal Thunders, hè? Ja. Maar die ploffen natuurlijk van de zijkant, hè? Ja, die schieten van de zijkant. Die ging wel beter. Die ging wel een stuk beter, ja. Nou, dan gaan we nog een keer die dumb bump proberen. Wat net viel natuurlijk heel erg tegen, vond ik. Het lijkt een misschien slechter dan die andere, leek het wel. Ja. Maar deze gaat wat beter. Stuk beter, ja. Gelukkig, jongen, dat hij niet de sloot in ging. Dan hebben we hier nog de Thunder. Het zijn alleen Thunder XL volgens mij uit België. Die waren als het goed is wel goed. Oh. Op zich. Oh, ik dacht dat het rotjes waren hier. Dan doen we er nog even een van. Zo. Oh. Het zijn eigenlijk een soort van die kraten bijna. Lijkt het wel op. Dan gaan we nu door naar het allerlaatste, jongens. Voordat we deze gaan afsteken, vergeet zeker niet te abonneren voor meer van dit soort video's. Like deze video eventjes. Ja, om te kijken, jongens, hoe groot die uiteindelijk is. Een aardige knoeperd. En ik denk dat dit bakje aardig hoog de lucht ervan in gaat komen. Komt die aan. Dof. Ziet hij eruit? Nou jongens, moet je kijken. Het valt eigenlijk best wel mee. Alleen de bovenkant is wat uitgehold, zoals jullie kunnen zien. We hebben er nog eentje, dus gaan we het even nog een keer doen.